Er was een tijd dat Mitsubishi ver voorliep als het ging om hoge auto's. Denk aan de Outlander die al heel wat generaties meegaat. En later ook de Mitsubishi ASX die er net wat onder zat. Het was zelfs zo erg dat een aantal Franse merken, Peugeot, Citroën, maar wat graag zo'n Mitsubishi nam, hem even omkatte en er andere logo's opgooide om zo een klein graantje mee te pikken van die opkomende SUV-markt. Dat was de Outlander die ook te krijgen was als Peugeot 4008 en Citroën C Corsair. De neus was net wat anders, de bumpers net wat anders, maar verder een paar andere logo's erop, het interieur was volledig gelijk. En het ziet er een beetje armzalig uit, maar het idee is liever zo'n auto in het gamma dan geen SUV terwijl het heet is. En wat blijkt nu? We zien die strategie opnieuw, maar dan compleet andersom. Want achter mij staat de nieuwe Mitsubishi ASX. Maar als ik de logo's afplak, zal iedereen in Nederland die iets met auto's heeft zeggen, dat is een Renault Captur. En inderdaad, het is een Renault Captur met een paar Mitsubishi logo's erop. Op de neus, op de wielen en op het stuur. En verder is hij zo goed als identiek en onderuit is hij 100% identiek. Maar Mitsubishi heeft geen eigen ASX meer en dan hebben ze liever deze opgekatte Renault dan niks. Ik ga dus rijden, maar ik vermoed zo dat ik zeg, goh, dit rijdt net als een Captur. Met de Renault Captur als basis heeft ASX wel het voordeel dat hij dezelfde ruimte heeft als die Renault. Want die scoort op de achterbank beduidend beter dan concurrenten in de klasse zoals de Ford Puma. Bovendien is de achterbank verschuifbaar voor extra ruimte in de kofferbak of extra beenruimte. De kofferbak zelf biedt met 330 liter ook meer dan gemiddeld voor dit segment. Goed, voordat we gaan rijden moeten we natuurlijk even hebben over het waarom van deze auto. Waarom is dit nou gewoon een Renault Captur met Mitsubishi logo's erop? Nou, zoals jullie weten, Mitsubishi is natuurlijk onderdeel van de Renault-Nissan-alliantie. Dus dat geeft ook aan om onze techniek kunnen delen. Maar dan is er nog een verschil tussen platformdelen en dezelfde auto gebruiken. Want bijvoorbeeld de Nissan Juke, die gebruikt ook precies dit platform en dezelfde aandrijflijnen. Maar die herken je niet als Renault. Dat is gewoon een heel eigen auto met een eigen gezicht. Maar in dit geval heeft Mitsubishi eigenlijk simpelweg geen geld om zich te storten op een nieuwe B-segment crossover voor Europa. Omdat ze heel veel geld nodig hebben om mee te komen met elektrificatie. En dan zeggen ze, dan focussen wij ons liever op de auto's waar we wereldwijd goed in zijn. De SUV's, de pick-ups, de crossovers, Eclipse Cross, Outlander. Pajero ooit nog, vooral voor andere markten. En zo'n Europese auto pakken gewoon zo'n hardloper van Renault, waarvan we weten dat die goed is. Zodat we in elk geval de huidige ASX-rijders wat nieuws kunnen bieden. Het is ook niet uniek, je ziet het vaker. In het verleden zei ik al met de C-Corsair in de 4007, of de Renault Kadjar was een voorbeeld. En wat nu te denken van de Mazda 2 Hybrid, is gewoon een Yaris, je ziet het. En de Suzuki Swace, is gewoon een Toyota Corolla, dat zie je ook. Dus uniek is het niet, maar met al die verhalen over merkwaardes en designtaal, wat de merk moet uitstralen, waar designers zo best op doet, en dan vroeg je er gewoon zo'n andere auto met een ander logo doorheen. Het blijft een zwakte bot, hè? Maar goed, als de keuze is, we hebben niks in dit segment wat heel veel verkoopt in Europa, of we hebben een omgekatte Renault, dan zeggen ze, doe ons dan maar een omgekatte Renault. Leuk detail trouwens, waar je aan je, je kan het natuurlijk sowieso zien, maar waar het dan misgaat. Kijk, op de voorkant heb je nog een Mitsubishi logo, op de achterkant Mitsubishi alleen in letters. Maar bij de Renault zit de achteruitrijcamera in het logo. Dat kan hier dus niet en dan zout je zo'n pukkel over voor de achteruitrijcamera. Toch een beetje armoedig. Maar goed, we weten, de Captur is een goed lopende auto, dus de technische basis die zal wel goed zijn. Gaan we rijden. Technisch is daadwerkelijk alles gelijk aan de Renault Captur. Dus als je die auto hebt gereden, weet je hoe deze rijdt. En dat is dan het voordeel, zo slecht nog niet allemaal, want de Captur is niet zo'n goed lopende auto. Wat die Renault vooral goed doet, vind ik, is dat hij in basis gewoon heel comfortabel is. Maar dat hij toch een erg goede wegligging heeft, bovengemiddeld. Merk ik vooral hier op de bochtige wegen in de bergen wat. Hij ligt wel mooi strak, hij helpt niet over, de neus gaat mooi naar binnen. Hoogst kan je zeggen, de wegligging is zo goed dat je wat dynamischer weggedrag verwacht. En dan ga je wat sneller en wat heftiger sturen. Nee, dat is niet de bedoeling. Je voelt daarvoor in de besturing niet wat er gebeurt. En hij glijdt ook wat door roze en ecobandjes. Ik denk niet dat hij echt sportief is, dan moet je gewoon een Ford Puma kopen. Dit is gewoon een heerlijke auto in balans die gezien zijn comfort een bovengemiddelde wegligging heeft. Qua aandrijflijnen is het overzichtelijk. Dezelfde vier die je hebt voor de Captur komen ook voor de ASX naar Nederland. Een 1.0 3 cilinder als instapper, dan een 1.3 turbomotor met wat meer vermogen. Meer dan genoeg heb je dan van 140 pk net wat erbij. Dan volgt een full hybrid 160 pk en een plug-in die nog net even wat meer vermogen heeft. Een plug-in hybride is trouwens nog altijd een zeldzaamheid voor dit segment met de Captur en deze ASX. De full hybrid is de auto die ik nu rijd. Ik denk, als je budget ervoor hebt, de auto die je moet hebben, want die is in de praktijk extreem zuinig, weten van de Clio en de Captur. En je hebt vermogen zat. Hij werkt wel ingewikkeld. Je hebt twee elektromotoren. Eentje dient de startergenerator en de andere dient om te rijden. En met de benzinemotor wek je dan stroom op voor die andere elektromotor.
Tenzij je weer zoveel vermogen hebt dat de versnellingsbak en koppelingen dicht knallen, dat je ook benzinekracht hebt die in één keer naar de wielen gaat. Dat gaat door middel van twee versnellingsbakken. Ik zei dat het ingewikkeld was. Eén met twee versnellingen, één met vier versnellingen. En die combineren zelf op de manier waar je niks over hebt te zeggen. Dus soms is het toerental niet helemaal gelijk aan de stand van je gaspedaal, want de auto regelt dat zelf. In auto's de Clio die iets dynamisch zou rijden, vind ik dat een groter probleem dan in de Captur, die in basis toch een beetje rustig, comfortabel zou rijden, golvend op zijn koppel. Ja, de hamvraag is dan, als alles zo gelijk is, moet je dan niet gewoon een Renault Captur kopen? Hè? Dan heb je nou een auto die zo bedoeld is, ook qua uitstraling, waarschijnlijk ook qua restwaarde. Qua prijs is bovendien de instapper van Mitsubishi iets duurder dan instapper bij Renault. Alleen, hij heeft weer net iets rijkere basisuitrusting. En daarna wordt het nog ingewikkelder, want Mitsubishi gaat werken met een bekende standaardversies. Dus Pure, Intense, Intense Plus en zo. Die Renault heeft hij niet, die heeft weer losse opties. Dus wellicht kan bij Mitsubishi net zo een pakket komen. En als je het zelf zou samenstellen bij Renault, ben je duurder uit. Dus dan moet je even puzzelen. Eén groot voordeel heeft Mitsubishi wel. 5 jaar fabrieksgarantie. En doen ze dus ook op de A6. Terwijl dat krijg je bij Renault niet op de Captur. Hey, Renault doet 2 of 3 jaar. En als je een privé koopt, je gaat lang rijden, kan het zomaar zijn dat je denkt, nou, als het dezelfde auto is, dus dan maar die Mitsubishi, dat ik maar 5 jaar geen zorgen hoef te maken natuurlijk. Mazda totaal blijft natuurlijk een rare eend in de bijt. Komt trouwens nog wel bij, want er komt een nieuwe Mitsubishi Colt dit jaar. De basis wordt een Clio. En als we deze hebben gezien, weten we met z'n allen ook al hoe die eruit gaat zien.